Dit is dag 2 van de IFKS. Welkom vanuit Starem. Welkom bij het IFKS-journaal. Joert is de IJsselmaar, hier efter mij bij Starem het toneel van de wedstrijden. En in het IFKS-journaal zorgen we, Joert, bij een skip in de Lietse A. Ze eindigen eigenlijk altijd als laatste. Maar dat is maar een reden. Ek ben we bij het controleskip. Want ja, die bemanningen en die scootjes, ze matten wel ergens onvoldwaan. En vanzelfs is er weer omtinkend voor de wedstrijd in de Grutte A. Dat in dit scootjesjournaal. We zorgen Joert in de Lietse A-klasse. Koos, hoe lang zie je daar al in mei? Nou, dat is al zo lang alleen, dat weet ik net precies. Maar ik denk tussen de 24 en de 30 hier dat ik mooi zie. Zo lang? Ja, zo lang. En ik denk dat ik dit skip een 24 hier heb nou. Kunnen we even op het skip staan? Ja, natuurlijk. Kom maar even mooi. Zullen we even. Skipper gaat voor vanzelfs. Jo ziet er dus al een heel skof mei in die Lietse A-klasse, maar ja, het spijt me als ik die uitslagen zag. Ik zie je altijd onderin staan. Hoe kan dat nou? Nou, dat komt omdat het mijn skip een origineel skip is. En ik ga dat skip kocht omdat ik dat mooi... Ja, dat weer mijn idee van scootjesziel is dat het vroeger ging. En mijn skip wat dan uit 1910 komt en bijna net verloren is. Dat is mijn ding. En ja, had ik dan achteraan vaar dat is dan spietig. Maar ja, dit jet trekt bij het maar ik zie een keer dat het waai komt, die race scootjes. En hoe dat vroeger weer en hoe dat uiteindelijk mijn aanpassingen worden is. Waarom vind je dat zo mooi? Dat het zo authentiek is en dat het zo geïnvesteerd is van vroeger? Nou ja, je moet het toch weten, weet je historie waar je komt, weet je verliezen waar je komt. Dat is belangrijk. Dat is voor de meeste mensen belangrijk. We doen van alles aan historie en geschiedenis en we leren van alles in squallen over vroeger. Ja, en dit is ik vroeger. Je kon men vroeger een stuk bollen mee verzinnen. Nou, ja, je hoort onder dat ondenkbaar, mensen weten dat niet meer. En daarom... Dat vind ik mooi, daarom heb ik dat dient. Dat is mijn drijfveer. De andere mensen die zeggen van ik wil kampioen worden. Nou ja, dat mag ik, dat waardeer ik ook. Maar ja, dit is mijn ding. En werk je nou aan dit scootje de hoop doet leven nog ontzettend dat het een authentiek scootje is? Nou, dat kist het makkelijkste zien in de roef. In de roef die hadden ze vroeger intimmeren in 1910 en daar is het soort en niks onverhoren. Nou ja, dan mag we even zien vanzelf. Dan laten we vanzelf even eens zien. De authenticiteit die spotten van nou, je roekt echt het een beetje als je hier in de roef binnen. Waar ben je nou het meest grutskop hier binnen? Nou ja, dat dit dus op wonderbaarlijke wijze behouden is van Joort onderdij om zijn litten te kennen van dat dit een originele roefbetimmering is. En daar ben ik hartstikke gruts op. En wat natuurlijk helemaal leuk is dat spullen van de skipper die het hier ooit zijn bollen verzinnen had op dit skip, dat die gedeeltelijk hier nog aanwezig binnen. Je kunt er nog wel skeerkwastje en skeerschepen en er staat Noordwekker en al die busjes die weer ik van die skipper. Dus juist gewoon dat hij hier in Libbe is en die mensen hier gewoon wennen en mij dit skip hun bollen verzinnen. Dat vind ik mooi. Maar nou hoor je ermee op. Ja. Nou ja, 24 on 3-3, je weet het zelf ook net correct. Dat weet ik niet meer. Wat batte dan mij dit scootje en vooral mij, ja, ik refereer weer aan het shirtje, dit authentieke scootje? Nou ja, dat is dus ingewikkeld. Het is net een kampioenskip, dus er zijn weinig mensen die hier misschien wat in zeggen. Maar ik hoop je dat iemand zei van ik wil dat skip verder behouden.
En nou ja, ik hoop dat die mij op de een of andere manier contact en dat we dan, nou ja, dan moeten we zien hoe we dat regelen. Maar dat dan bij een oorvie, dat gaat met dit skip en dat dit skip behouden blijft voor de toekomst van het scootjesielen. De mij beslist net in vertimmeren worden. Nou, daar doe ik het net voor, is maar. Dat is net de bedoeling. Nou ja, dat wil ik onwijs ik net. Dus ja, nou, als er net in komt, dan weet ik het ook net. Dan heb ik geen idee. Ja, vroeger gingen ze naar de hoogovens. Misschien is dan wel het laatste wat er bij dit skip gebeurde met. Ik weet het ook net. Hoi! Doei doei! Succes, hè? Ja, dank je! Van de Lietse A maakt we een lietspronkje en dan komen we uit in de Grutte A. Hier van een beetje op de IJsselmar bij Starum. Gjalt de Jong, onze scootje collega. Als we zorgen naar de start bij de wedstrijd van de Grutte A, wat voelde erop? Nou, de sterke Jerke die kwam aan. Die voelde een gatje op die startlijnen bij die indringtonnen, maar die doekten daar net in. Dus die gingen helemaal lieten hun achter het veld bij voortvallen. En toen kwam Makkem daar al en die doekte dat gatje wel in, maar die wie eigenlijk wat er betiert, zodat ze een hele beetje naar onderen te driften. En de boppen in helemaal achter het startskip bij, daar kwam het zwarte wief. Mijn gang omzetten, wie misschien net helemaal op het schot op de startlijnen, maar wel mooi mijn gang, vegen ze alles voorbij, zonder dat ze maar één of twee hinderen. En toen had ze een liedslagje bakboord pakt en toen bij ze stuurboord voortgong, want dat hielai er wel vrij stuurboord in, had ze die slag even aanmaken en toen een lange bakboordslag naar de boppen wie ze tonnen. Nou, toen wien ze uiteindelijk wel een beetje spijkoper, al eerst spijkoper, daar wien een traaien. Jeroen de Vos, eerste maar, en het zwarte wief. Jeroen de Vos. Ja, die kreeg hem dan even heel mee, want die kan zeggen het werk doen. Dus dan komt een bakboord aan en wie komt een stuurboord aan. Toch maar het gatje inpiepen. Maar ja, dan komt Stefan Deer te lezen en dan veeg je oren samen gewoon een roem omheen. Nou ja, en toen kwam Jeroen daar terug in het roemelwiense rek onder bij de gijptongen. Eigenlijk helemaal in de vernieling terug al die skippen die daarvoor de wien toen meer rondkwamen. Maar het zwarte wief zei bedankt, ik ga er van tussen. Het dwarp Jestemar, daar vlak efterom. Eigenlijk had die 12 koor ik net meer loslitten, hè? Nee, eerste maar die had dan wel een peek en een onvalslagje dingen. Liek ik wel soms hier eens even een beetje goed uit te pakken. Die redbad die nummer 3 worden is, Wietse Banstra, die bezocht de eerste maar op een gegeven moment ik in te hellen. Maar de eerste maar die deed het heel lindig, die kniepte en die kniepte hem de boppen en de boppen. Dat de redbad, ja die moest er op een gegeven moment wel onder del vallen. Toen kon ze ik naar vrij bakboord voortklappen, dus ze behouden die het tweede plakje. Dus je wien wel onvallend aan de gang. Maar ja, als die oren direct vlakbij zitten, dan heb je er toch wel hinder van om dan het eerste plak uit te nemen. Op een gegeven moment, ik denk een jelloeren voor de finish, voelde Wien er hier voort. Wie dat in het voordeel van het zwarte wief? Als je dan op een gegeven moment de Sanne uitlezen en die oren, nou ja, als die dan in het voorwiense rek, dat zou dan kennen dat als die wien daar eerst opkomt, dat het hele veld in elkaar scoorde. Dat zei ik wel in het eerste route. Maar dan op een gegeven moment leidt het de Safir uit elkaar. Ja, dan slag het net meer, vooral net meer als die wien dus helemaal voortvalt. En dan op een finish zelfs nog wel weer een lietsbrieske. Dus ja, daarop pakken ze gewoon en de goede route zielen. En de wien op ziekje. En dat had ik de hele tijd dingen. En voor de finish ik toen dat Scott jaren, had ik gewoon verdienen op gelen. Dus dat dienen ik prachtig. En dus gaat de overwinning, Joert, op Starum, naar Jaap Hofstee en het zwarte wief. Zij komen als eerste over de finish. En in het laatste kampioenschap van 2019 zitten ze er een aantal keer wel aardig bij. Maar ja, toch echt weer net heel goed. Dus pakken ze hem nou wel. En is dat tabletskip van de skipper Jaap Hofstee. Ja, maar daar ben we hartstikke blij mee. Want we hebben die coronatijd dat ik wat muziek hebben. We hebben het over het team samengesteld. We hebben een stuk of zo'n 8-9 dit jaar. Dus zonder echte zielervaring. Dus we moesten het echt inpassen. Nou, ik ben wel blij mee dat we het zo uitpakken nou. Op de IJsselmar bij Starum gaat de overwinning dus naar Jaap Hofstee en het zwarte wief. Tweede eindigt het dwarp Jestemar van skipper Gele Tadema. En knap debutant in de Grutte A, Wietse Banstra, met het scootje de Redbad. Verder opvallend, Jeroen de Vos en de Eelkje 2 ze lijnen goed bij de eerste tonnen, maar ze komen als zegde over de finish. Dan het Rjochterriegje. Maar daarin de winnaar van Juster, Sietse Broersma en de Ora et Labora op Njoggen. Verder valt op dat onderin Tony Brundel met de Lietse Lies, de routinier als 15e eindigt. En het laatste plak, Liekers Juster voor Hartman Witteveen van het Blauwhuister Scootje. Jongens, wil je hem eerst alle keer even op een rijtje staan? Ik moet even koppen tellen. Ja. Wij moeten even weten hoeveel bemanning er aan boord is. We zitten midden op de IJsselmar op het skip de Avontuur. En dat is het controleskip van de IFKS. Ja, controleskip, wat moet er gecontroleerd worden?
Walle Hoekstra, Jo weet daar het antwoord op, want ja, Jo zit in die commissie. Wat doe je hem je kijkt? Wat wij op het ogenblik hier doen is eigenlijk de hele week is dat we de schepen uitzocht die binnenkomen. En dan hebben we altijd willekeurig 2 schepen per wedstrijd. Die moeten zich dan melden bij de controle. En wat wij dan doen is zien of de schepen voldwan aan de omschrijving scheepsuitrusting. Die houdt eigenlijk gewoon weer het schip om het voldwan. Dus waar wij op letten is binnen alle veiligheidsvoorzieningen in water. Dat is het meest belangrijke. En ten tweede wordt er fair play speelt. Wij meten van tevoren de zalen op. Die worden alle keer uniek nummerd en daar hebben we een bestand van. En hun houden dat op en bij de inschroeving tekenen hun voor de zalen. Hij hem de nummers om boord die hem opjoen, hè? Klopt dat? Nou, en dan rennen we nog een veiligheidsaspecten nou van. Maar ik de meest kan tellen binnen de bemanningen compleet bis aan boord dat als er wat gebeurt dat je weet ja, wie je ziekje moet en wat er zocht moet worden en hoe volle. Jongen, 10, 11, 12, 13, 14, 15 toch? Ja, 15 man. Mag dat echt al gecontroleerd worden? Want die IFK-skippers die zijn er al hartstikke braaf. Leek het zo, ze zie je alle keer de rond van de wet op. Dat heb ik altijd deelnemen in mijn bedrijfsleven en nu zit ik een keer aan de andere kant. Dus het enige wat wij hier eigenlijk doen is hun de spiegel voorhouden van jongen Jim, hij dit een skippers uitsprutsen. Dat zie je er in de reglementen. En voor doch je hem erover. Tuurlijk, ze zie je alle keer het uiterste op. Ze zijn fanatiek en dat vind ik mooi. Ze zijn emotioneel, je hebt er ik bij. Maar ze hebben alle keer een hart voor het scootje zien. Dat is eigenlijk in mijn taak heel makkelijk. Wij pakken het OS en we zeggen jongens, klopt het of klopt het niet? Nou ja, we hebben 4 wedstrijden op een dag. Juist ben we voor het eerst begonnen in de nieuwe samenstelling van de hele technische commissie. Want nou, er is van alles gebeurd de laatste jaren. En uiteindelijk maken we nou weer zielen. Oh, ik kan er iets op zien, ik kan hem even in de roes zijn voor... Poontrommelridder, ja. Geschikt anker, ja, onboord. De reedervlag. Oh. Ja, reedervlagridder en de gielenvlag van IM21. Deugdelijke brandblusser is ik onboord. Trouw je hem een mooie betimmering. Ja. Compliment, dat is echt mooi origineel. Ja, daarom. Nee, Kreers. Jovien Krek bij de Uterstriet van skipper Gerrit Huisman. Wat voelde hij nou wat op of je alles keurig nevens de reglementen? Hij hield wat dat betreft nevens de reglementen. En ik vond, nou, wat ik zeg is, hij is in betimmering van het roefke, stiet ik in reglementen. Nou, die had hij keurig in water. Maar zo'n skippers, ja, die beginnen. Die hebben nog net geen tijd om dat alle weer klaar te maken. En er is het wat schaarser. Het heeft niks met veiligheid te maken of met fair play. Maar het is wel een onderdeel van het hele scootje. Dus ja, dat valt wel eens op. Stel, ze hebben iets net nevens hoe het jet. Wat gebeurt er dan? Dan maken wij daar een handtekening van. Dus op het rapport is het is net in water. Nou, stel dat de bemanningen net kloppen. Of ze hebben bepaalde veiligheidsmiddelen net om boord. Dan kennen wij daar een protesttoer in. Tot nu toe hebben we dat nog net hond. Er zijn soms wel even dingen, ja, dan moeten we even over praten binnen de technische commissie van jongens, is dit een protest of wordt het een officiële waarschuwing? En dan is het de protestraad die zegt van, wij doen er wat mee of we doen er niks mee. Nou, en wat die dan doen is, dan krijg je 1 of 2 strafpunten. Maar het kan ik wijzen dat als ze bijvoorbeeld echt iets net in water hebben, dat ze disqualificeerd worden voor die wedstrijd. Duidelijk, je hebben dus een belangrijke taak en je hebt smoor ook. Dank wel, succes. Ja, graag dient en ja, nou, het is een leuke taak. Ja. Hey Willem? Ja. Mooi. Nou skipper, Mooi. geen protesten. Succes en gefeliciteerd hè. En dan ja, hoi. Mooi jongens, we zorgen hem nog wel en succes verder in de street hè. Er komt een mooie Sieldij, maar dat net al innig. En een mooie Strandij. In Starum alweer aan de eind. Morgen ben we de werk met het IFKS-journaal. Dan vanuit Heeg. Graag ontmoeten.